Een groep buren uit Zierikzee protesteert tegen de komst van 6 jonge statushouders. Deze buurt die leent zich er niet voor die doelgroep. En verder in deze uitzending. In de Kasteelstraat voelen ze zich onveilig. En er beter uitzien helpt kankerpatiënten. Goedenavond. Buren van een huis in Zierikzee, waar binnenkort jonge statushouders komen wonen, proberen de komst van die jongeren tegen te houden. Ze spreken in bij de gemeenteraad en zeggen zelfs naar de rechter te stappen als het nodig is. Het gaat om 6 jonge mensen die gevlucht zijn uit hun eigen land en recent hebben gehoord dat ze in Nederland mogen blijven. Ze komen in deze rustige buurt in Zierikzee te wonen en daar zijn de buren niet blij mee. En wij verwachten als buurt wel overlast. In principe, je kan het zien als een studentenhuis met 6 jongeren. Het zijn ook 6 mannen wat er komen. In de leeftijd tussen 18 en 21. Dus ja, je hebt gewoon een studentenhuis. En de studenten die hebben een leven en die jongens gaan op stap en die hebben vrienden. En er komt van alles. Ja, dat is logisch. Maar dat willen wij hier niet in de buurt. Een groot deel van de buren vindt dat de gemeente nooit had mogen toestaan dat dit huis werd aangekocht om statushouders in te huisvesten. Maar de gemeente is het daar niet mee eens. Wethouder Ankie Smit ziet de groep jongeren als een gewoon huishouden. En huishoudens mogen wonen waar ze willen. Daar zijn geen regels voor. Het is belangrijk dat deze jongeren een kans krijgen om in de samenleving te integreren. Dat is niet alleen voor hen van belang, maar ook voor ons van belang. Want deze mensen gaan een bijdrage leveren aan de Nederlandse samenleving. Dat kan hardlopen zijn, dat kan monteur zijn, dat kan verpleegkundige zijn. Dat kunnen allerlei beroepen zijn. En de kans dat ze daar tot ontwikkeling komen is het beste als ze gewoon in een woonwijk wonen. Je zou ook kunnen denken, het is hier rustig. Dat is misschien voor die mensen die vaak uit een oorlogsgebied komen, is het ook wel fijn om lekker rustig te wonen. Ja, dat snap ik. Maar het doel is dat die jongeren gaan integreren in de maatschappij. En dat is ook tegen ons gezegd, dan kunnen ze optrekken met de buurt. Maar deze buurt die leent zich er niet voor die doelgroepen. Tientallen omwonenden hebben hun handtekening gezet tegen de komst van de groep jongeren. Begrijpt wethouder Smit dat? Voor een deel wel, voor een deel ook niet. We hebben statushouders in onze gemeente, we hebben jongeren in onze gemeente. En mensen moeten ergens wonen. En het liefst in woonwijken, zodat ze goed kunnen integreren. De omwonenden zeggen niets tegen de jongeren te hebben, maar leggen zich niet zomaar neer bij hun komst. Kijk, die jongeren die kunnen er niet aan doen of niks aan doen als ze hier komen. Voor hun is het ook een volgende stap. We moeten wel kijken dat het gewoon normaal met elkaar gaat. Maar wij gaan wel kijken wat de maximale stappen zijn om te zorgen dat we dit tegen kunnen houden. Aangeschoven is verslaggever Nadia Berkelder. Ja, Nadia, hoe komen die jongeren in deze woning terecht? Ja, dat huis is gekocht door iemand die je een huisjesmelker zou kunnen noemen. Het is iemand die vooral tientallen panden heeft in de Randstad. En die een groot deel van die panden vervolgens gesplitst heeft om afzonderlijk te kunnen verhuren aan zoveel mogelijk huurders. Dit huis is trouwens niet gesplitst, maar het wordt wel verbouwd om meer ruimte te kunnen maken. En hoe wordt dat dan betaald? Ja, Alleenzame Zorg, de organisatie die deze jongeren begeleidt, die krijgt een vergoeding voor elke jongere. En daar wordt onder meer de huur van betaald. En wij hebben Alleenzame Zorg gevraagd om een reactie. En ze wilden niet voor de camera reageren. Ze wilden trouwens ook niet vertellen hoe hoog de huur dan is. Nee, enig idee hoe dit nou gaat aflopen? Ja, juridisch heb ik eigenlijk geen idee. Maar wel duidelijk is dat de jongeren in december al in dat huis gaan wonen. Dankjewel. De gemeente Vlissingen onderzoekt of de woning in de Kasteelstraat, waarvoor maandag een man werd doodgestoken, gesloten kan worden. Het slachtoffer van de steekpartij was een 48-jarige man zonder woon- of verblijfplaats. Bij het pand is vaker overlast. De eigenaar heeft ook al eens geprobeerd om brand te stichten. Bewoners van de Kasteelstraat vertelden de burgemeester gisteravond dat ze zich onveilig voelen in hun eigen straat. Alle PFAS zijn door staatssecretaris Chris Jansen van Milieu op de lijst van zeer zorgwekkende stoffen gezet. Dat PFAS gevaarlijk kunnen zijn voor de gezondheid en de natuur is helder, maar door het op deze lijst te zetten mogen bedrijven PFAS niet gebruiken of moeten ze voorkomen dat ze PFAS uitstoten via lucht of water. PFAS worden ook wel forever chemicals genoemd omdat ze niet of nauwelijks afbreken. Emma Heesters heeft baarmoederhalskanker. Dat heeft de zangeres uit Schravenpolder vandaag bekendgemaakt via Instagram. De afgelopen weken waren
intens. Want de ene dag zat ik in het ziekenhuis voor afspraken en behandelingen. En de andere dag stond ik op te treden in een vol Ahoy, Gelderdoom of mijn theatertour. Ik haalde dan ook zoveel kracht en energie uit het nog op het podium staan en om nog op te treden voor jullie. Maar van binnen was het natuurlijk een emotionele rollercoaster. Ze krijgt de komende maanden chemotherapie en heeft al haar optredens afgezegd. Ze zegt in haar post ook dat ze er alle vertrouwen in heeft dat ze weer helemaal gezond wordt. Grote kans dat leerlingen van de groepen 7 en 8 van de Wingerts in Goes deze schooldag nooit meer vergeten. Ze leerden vandaag van alles over veiligheid op een bijzondere manier. Wat zie je? Wat gebeurt er? Nu niet zo heel veel. Alleen de kinderen gaan nu naar huis. Door deze VR-bril bevindt Sam zich in een digitale wereld waarin hij te maken krijgt met een kind dat gepest wordt. En dan is de vraag, wat doe je? Precies het doel van deze zogenaamde Risk Factory. Ontdekken waar het gevaar is en op de juiste manier reageren. En dat kan op allerlei manieren. Zo kon Sam na zijn avontuur met de VR-bril door naar het volgende onderdeel. Deelnemen aan het verkeer met een handicap. Ja, je ziet alles heel ver van je af. Wat is het voor bril dan? Skibeeld, denk ik. Naast Sam komen in totaal zo'n 1000 schoolkinderen langs om te leren over veiligheid. Met de hoop dat ze de opgestoken kennis meenemen naar huis. Je niet af laten leiden. Door bijvoorbeeld? Een verslaggever. En een telefoon. En een telefoon. Je beter voelen door meer aandacht te besteden aan je uiterlijk. Dat klinkt logisch. Maar voor veel mensen met kanker is dat moeilijk, omdat de ziekte en de behandeling ingrijpende effecten hebben op je uiterlijk. Daarom geven vrijwilligers workshops om jezelf mooi te maken. Als je kijkt naar deze dames die gezellig in inloophuis Westerlicht in Middelburg zitten te kletsen, terwijl ze van een visagiste leren hoe ze rouge en oogpotlood kunnen aanbrengen, dan lijkt dit misschien een alledaags tafereel. Maar de deelnemers hebben allemaal iets met elkaar gemeen. Ze hebben kanker. Dat heeft ingrijpende gevolgen voor je uiterlijk. En als je er dan weer goed uitziet, ja, dan doet dat wel iets met je. Ja, die voel je weer een beetje mens worden. Ik ben in de palliatieve behandeling, dus ik heb misschien een paar maanden nog te leven of iets langer. Dat kunnen ze ook niet zeggen. Dat is heel moeilijk, het is heel lastig. Maar het afscheid komt en dan probeer ik toch het beste ervan te maken. Nu kan kanker hele ingrijpende gevolgen hebben voor het uiterlijk. Merkt u dat zelf ook? Ja, ik kan mezelf eigenlijk niet meer in de spiegel zien. Ik ben zo veranderd, ik ben niet de persoon die ik altijd was. En daar heb ik wel moeite mee. Helpt dit dan om weer een beetje in de buurt te komen van die persoon die je vroeger was? Ja, dat doet je toch weer een oppeppertje geven. Je kan hier weer lachen en je voelt je toch weer een stuk beter. Dat geeft echt een heel goed gevoel. De workshop is opgezet door het ADRZ en de stichting Look Good Feel Better. Wat je ziet gebeuren is dat ze weer gaan stralen en dat ze meer zelfvertrouwen gaan krijgen en dat ze ook wat meer naar buiten durven te komen. En als ze dan toch zo'n workshop hebben gehad, ja, dan geeft dat wel een stuk zelfvertrouwen terug. Voor de deelnemers voelt een workshop als deze dan ook als een uitkomst. Gewoon hartverwarmend, met elkaar, zorgen dat je er toch goed uitziet, want dat is echt heel lastig om er goed uit te zien, omdat je gewoon geen energie hebt. Maar het is heel belangrijk, dus heel fijn dat ze er zijn. U hebt nu lekker lippenstiftje, een beetje make-up, een mooi haarwerkje. Wat doet dat nu met uw gevoel? Hoe voelt dit? Ja, wat je eigenlijk al weet, dat als je even een beetje energie erin steekt, dat je er gewoon echt een stuk beter uitziet en jezelf lekkerder voelt. Klein beetje make-up, het hoeft helemaal niet veel, maar aandacht aan jezelf besteden, dat is heel goed. En je staat niet alleen ervoor. En dit is heel goed om te zien dat er heel veel mensen zijn die hetzelfde meemaken en je weer mooi maken. Ja, nu is kanker en vooral natuurlijk ook de behandeling van kanker heel erg ingrijpend voor je gezondheid, maar ook voor je uiterlijk. Wat doet dat met uw uiterlijk? Ik mag niet klagen, dus dat doe ik ook niet. Ik ben niet heel erg ziek geweest, maar de kleine dingetjes die zijn vervelend. Je huid, droge ogen, je nagels. En daarom is dit heel belangrijk, denk ik. Dat je mensen om je heen hebt die hetzelfde voelen, kan niet anders. Ga er alsjeblieft naartoe.
Je zal zien dat je er dan gewoon toch weer een stuk vrolijker vandaan komt. En dat is belangrijk hoor. De humor en de vrolijkheid erin houden. Dat vind ik echt heel belangrijk. Tja, wat voor dag was het? Van alles een beetje. Wat motregen, bewolkt, een glimpje zon, een matige wind. Het werd een graad of 12. Morgen ook bewolkt en kans op wat buitjes. Zaterdag is het overal overdag droog met meer zon. En dat zal veel mensen deugd doen, want dat is de dag dat Sinterklaas aankomt. Hij bezoekt Zeeland niet overal tegelijk. Wanneer hij waar langskomt, zie je in onze app en op de site. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond en heel graag tot morgen.